vraag is, hoe beweeg je achter het bureau? Ik ben Paula Bos van het HEMA-comité in Balzert. Ik denk dat wij weinig achter het bureau zitten om dit evenement te maken. We hebben prachtig waar, alle ingrediënten binnen om een geweldig feest van te maken. En achter het bureau zitten, dat kennen we ons net. Dankjewel. Ja, hallo. Ja, we zijn in Balzert en het is mooi waar. En ze zijn nog aan het voetballen. Ja, ik wil als ik niks zeggen. Praat maar Fries, hè. Bolsward ontzettend leuk. We kwamen van Terschelling en dachten we gaan even naar Bolsward. Maar toen heb ik het schoenen gekocht en nu ben ik hier en ik vind het ontzettend gezellig. We gaan zo meteen maar eens een berenburgertje drinken. Hoi. Nou, hallo. Hoi. Hoi. We gaan naar Night of the E-mail. Ja, Night of the E-mail. En wij willen ook wel graag dit voetbal doen. Ja, je mag hier even. Misschien zie je het wel. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. We zijn te klein. Hey, goedemiddag, goed uit Friesland. We zijn op vakantie op de boot door het mooie schone Friesland, de mooie wateren. En we zitten momenteel in Bolzwart, en ja, we worden uitgenodigd om bij een praatspel te praten over Friesland. Dat doen we graag. Het is een fantastische provincie en we komen volgend jaar zeker terug.